Trek de deur achter je dicht en wandel. De koude of zonnestralen op je huid en de lucht opnemen. Dat geeft mij energie. Alleen zijn met mijn gedachten. Een mooie reflectie van mijn bestaan. Omdat wij de natuur zijn. Want wandelen is mentale rust. Nu neem ik de tijd om dan stappend mijn bestemming te bereiken.